Beide ploegen hadden nogal wat moeite om op gang te komen na de twee zware wedstrijden van gisteren. Met name in fysiek opzicht hadden deze duels hun tol geëist. Cittadia speelde bijvoorbeeld zonder Tummers en Van Olven, terwijl Blauw-Wit Eurlings niet meedeed. Dit is Blauw-Wit dat hier via Paul Verjans het doelpunt scoort. Stand is dus 1-1 en dit wordt 2-1 voor Blauw-Wit. Paul Verjans die in de beginfase met name het rechterverdedigingsblok van Cittadia knap lastig maakte. Dit is Cittadia met Robert Bolevin, de Zweed, de kleine middenopbouwer. En dit is Guido Constant met nummer 14. Cittadia dus van rechts naar links. En via dit onderhandse schot van Bolevin scoort Cittadia niet, maar in tweede instantie is het Martijn Kunne die de gelijkmaker op het scorebord brengt. 2-2. Het was in die eerste helft geen goede wedstrijd. Het was wel spannend. Beide ploegen kennen elkaar natuurlijk ongelooflijk goed. En via Guido Constant komt Cittadia op voorsprong 3-2. Maar de jonge ploeg van Guus Kantelberg wilde absoluut niet van Cittadia verliezen. Hij deed er alles aan om een goed resultaat te behalen. Kijk eens naar dit schot van Remco Jonge. Het wordt gelijk 3-3. Dan maken we een sprongetje en pakken we de draad weer op bij 9-9. Met nog steeds Cittadia hier via Robert Bolevin. Guido Constant, een goede aanval van Lambert Schuurs. En die krijgt een strafworp mee. Gegeven door de twee Tsjechische scheidsrechters. Redelijke opkomst van het publiek. Dit is de wisselkeeper van Blauw-Wit. Appie Bogus is kansloos. Opnieuw bij dit snoeiharde schot van Bolevin. Robert Bolevin die een steeds nadrukkelijker rol bij dit Cittadia krijgt. Omdat Patrick van Olven er dus niet bij is. Guido Constant wel. Gisteren goed voor 10 doelpunten. Scoort hier het 11e doelpunt voor Cittadia. 11-9. Dan dit schot van de Blauw-Wit aanval. En de razendsnelle break via Martijn Kunne. En dit schitterende lopje. Wordt 12-9. En dat doet hem allemaal kennelijk niets. Deze Martijn Kunne die een hele goede wedstrijd speelde als rechterhoekspeler. Blauw-Wit dus. Scoort hier via Niek Storken. Hij scoort 12-10 en dat wordt dan ook de ruststand hier in Sittard. Dan de tweede helft. We pakken de draad op bij inmiddels 19-14 voor Cittadia. Omdat de ploeg eindelijk het kwaliteitsverschil ook in doelpunten had weten uit te drukken. Het wordt 20-14 door opnieuw Bolevin. En dit is Bosse Johansson, de Zweedse coach van de ploeg uit Sittard. Maar Blauw-Wit deed echt wel wat terug. Het scoort hier een fraai doelpunt via Remco Jonge. Wellicht ooit de opvolger van Lambert Schuurs aan de cirkel in dat Nederlands team. Lambert Schuurs die zoals bekend is gestopt is met het Nederlands team. Guido Constant scoort hier 23-15 en bevestigt de Sittardse suprematie. Blauw-Wit, het spartelt alleen nog wat tegen. Getuige dit schot bijvoorbeeld. Wat een gewillige prooi is voor Dick Mastenbroek. En via de razendsnelle break van Martijn Kunne die een goede wedstrijd speelde, komt de eindstand uiteindelijk op 24-15. Het mocht Cittadia niet baten, want de ploeg komt niet in de kruisfinale.